Hosper zocht positieve rum op zijn tijd bij het geën. Maar we hadden tijd mooi gaan, want ja, het weer 1970 weer het natuurbescherming hier, 1974 de laatste nota, 1990 natuurbeleidsplan. Maar ja, als het oerheidsbeleid positief stemt is, dan is het makkelijk werkje. Maar er binnen echt zwaar genoeg de toekomst. Het is wel de bedoeling dus om ingang voor 2014 om flink te bezuinigen op de toer. Men had het over 60%. In alle jaren dat er bij het Frieske geën werkt, had er een soort bij de aan. Maar Hosper is het meest grutsk op wat er bereikt is bij de Oude Veen. De Oude Veen had een speciaal plak bij mij en dat is dus de laatste 15, 20 jaar dat flink uitbreiden. Het is Nationaal Park worden in oprichting, Nationaal Park. We hebben een prachtig beziekerscentrum in combinatie met een landbouwmuseum. Net alles gaat was altijd als pland. In mijn periode van 14 jaar hebben we dus een aantal incidenten gehad. Het is wel heel opvallend dat het dan elke keer om beesten gaat. We hebben een keer goed opgescoord gehad over de reeën op een makkelijke Noordwaard. Over Schotse hegelanders die we afsketten in de Sippenvennen. Over de hinders van Marm. Over de gwozen die we vergassen zoen. Ja, over Lippaaien, het ijsziekje. Dus dat binnen wel momenten weet je wel zo zeggen van ja, nou ja, wie heeft het wel goed in, hoe is dat gang? Hosper blijft wel actief in de natuurbescherming, al is het net bij het geën. Ik vind dat die oud-directeur net meer voor de voeten rennen mag. Dus wat dat betreft neem ik afscheid van geën. Ik zal hem op volging blijven, maar ik ben weer geen vrijwilliger. Ik wil op oren wijzen, wel als vrijwilliger, ik wil van natuur en landschap beschermen. En vandaar dus dat ik verleden week een stichting opricht heb, Stichting Friesk Libben Erfgoed. Het gaat om de biodiversiteit, maar misschien gaat het ook wel om eens een keer een boerderij met Friesk vee op de jacht zien.